De gemeenteriedsverkiezingen komen eraan. Een moment waar de inwoners bepalen wat de komende jaren richting jouwt on uw gemeente. Bij mij in de studio is listloeker André Beeksma van D66. Waar is hij? Waar stiert zijn partij voor? En misschien nog wel belangrijker, wat vernemen inwoners er aanst concreet van in haar eigen dorp of wiek? Tijd om in peteer te gaan. Goedemiddag André Beeksma. Welkom in de studio. Fijn dat je even aanskomen kon. Dankjewel. Gelijk de eerste vraag. Waarom ben je persoonlijk de politiek ingaan? Ja, nou, dat had iets te maken met een drang die ik zelf in me viel om wat voor een meerskip te doen. En dat had ik al jarenlang ben ik dus maar begonnen, maar vooral op lokaal, dorpelijk niveau. En ik vond het nou eigenlijk wel tijd om het iets uit te verrijzen en bij de gemeentepolitiek onderskomen. Nou, dat is een duidelijk verhaal. En wat droogt jou nou correct om listloeker te wezen voor D66? Nou, ik wie voorzitter van een afdeling. En dat is een afdeling van D66. En daar zitten 10 gemeentes in. En het nadeel is van als je in zo'n functie zit, dat je net dicht in die meerschip wil zitten. Net dicht in die meeschap wil zitten. En dat miste ik wel in die functie. En daarom heb ik zo van nou wil ik eigenlijk wel listloeker worden in de lokale publiek, in de gemeentelijke politiek. En dat is Noord-Friesland worden, omdat ik daar ben in natuurlijk. Ja. En daarmee heb ik al als voorzitter van de afdeling. Ja, en wat doet een listloeker nou meer als een partijlid? Nou, dus hij komt er meer in beeld bij de fan. Ja. En we moeten dat. Wij willen graag tegen bij die meesten zitten. En daar is de listloeker is daar het beeld voor. Dus wat er gebeurt, ik maat naar die meesten ik wat mij bekend stellen. Ik maat zorg dat meesten mij vinden kennen, dat meesten mij bereiken kennen. En dat ik wat van die meesten dwang ken. Dus het is een heel andere functie dan gewoon lid te worden. Ja, dus je hebt inderdaad een meer publieke rol, meer bekendmaatje van de partij. Ja. En dat past jou als een jaske? Ja, eigenlijk wel, ja, want eigenlijk wil ik dat graag. Ja. En dat miste ik in de afdeling, miste ik dat. En dat is natuurlijk een heel hoog gevoel wanneer het listloeker best rechtstreeks voor die gemeentepolitiek. Ja. En nou een vraag voor als inwoners. Wat is één ding van D66 wat ze onthouden moeten? Wat is de kern van de partij? Nou, het zit hem in die eerste zin die we in het verkiezingsprogramma staan houden. Wij willen graag staan voor een gemeente die het zwaargert van mensen die uw zorg nodig hebben. En dat is net alleen een zorg omdat je ziek bent of dat je medische hulp nodig hebt. Nee, daar had ik iets te maken mee dat wij bedrijven helpen willen die graag dwarsem terugzetten willen naar de toekomst. Dwarsbelangen die de ideeën hebben hoe zij hun dwars beter dwang kunnen. Om die mensen te stipjen, te helpen om dat voor elkaar te krijgen. Ja, en is als wenningneet is natuurlijk een item wat protte meesten met te krijgen, vooral de jonge meesten. Ja. Wat is dat? Weet je een partij een verschil maakt? Nou, wij vinden dat de gemeente daar sturing in aan kent. We willen niet vooropstellen, als wij wenningen bouwen, de grond die eronder ligt, is in eerste instantie gewoon eigendom van de gemeente. Dus de gemeente had er mogelijkheden om de wenningbouw te sturen. Betaalbaarheid is een item, want we eerlijk, wij net iedereen kan een wenning betalen van boven het heel miljoen. Maar er zijn mogelijkheden om te zorgen dat die wenningen wel onder het 2 ton gebouwd worden kunnen. Ik heb zelf in een aantal projecten meegedraaid in Friesland, waar dat soort dingen kennen, dat er wenningen gebouwd worden kunnen tussen de 150 en de 200.000 euro. Even goede dingen. 5 dat als het velken bij de grond omhoog is dat maar net mogelijk. Maar er zijn wel mogelijkheden om dat te doen. En daar kent de gemeente wat mooi. Ja. En hoe maak je dat kenbaar? Hoe vleen je dat dan om? Nou, ik hoop je via dit soort uitzendingen dat wilt het want. Daarnaast is het natuurlijk in uw verkiezingsprogramma dat we innovatief best een hulpproduct dwang kennen om daar iets mee te doen. Maar het is een zorg voor uw jeugd. Wij willen graag uw jeugd, ik hoor in dus de gemeente, gemeente, omdat het hartstikke wichtig is voor de toekomst van uw gemeente, ook wat betreft de bedrijvigheid. Ja, en wil je dat de jeugd houden, want je de jeugd, loekt voort. Maar hoe wil je dat terug meer wenningen te bouwen en het werk is natuurlijk lijkt nog wel wat opscheppen, maar ja, dat wordt hier in de gemeente misschien ook wel wat minder. Werk is wichtig. Ja. Voor jong. Maar hebben we hier een voordeel, dat wat ik bij zei. We hebben centraal afskringen, we trooien een deel van het land wat makkelijker bereiken kunnen. En daardoor is het iets makkelijker worden. Dat is een voordeel daarvan. Alleen in
onze eigen gemeente willen we echt graag de bedrijvigheid aan gang houden. En daarom moeten wij wel zorgen dat jonge mensen opgeleid worden in onze eigen gemeente. Want dat is één. 2, huisvesting vinden kunnen in onze eigen gemeente. En werk vinden kunnen in onze eigen gemeente. Dat moeten wij als gemeente dat stipje. Wij moeten dat soort dingen aan de gang. Onderwijs is daar een heel erg belangrijk ding. Dan binnen wij natuurlijk van alles hebben. Een onderwijs. Cultuur. Ja, zeker. Ja. En maar een politieke partij die het erg mooi doet. Onderwijs bezig is. Dus wij willen volle meer de integratie vinden tussen het onderwijs en het bedrijfsleven. Ja, en ik werp even een blik op de toekomst. Ja. Stel hoe fjouwer hier, wij joggen waarom. Wanneer ben je tevreden? Wat moet er zichtbaar verloren wezen voor de meesten? Nou, ik hoop dat wij willen graag en dat wij hebben dat ik in uw programma staan een tevreden en een lokkere Fries is een zonnevries. Nou, en dat had alles te maken met preventie. Dat willen wij graag bereiken. Dat straks de vergrijzing begint, en dat zult ook zeer binnenkort heel erg omslaan, dat we dat onkennen, toch echt de zware aanbieden, de bedrijven kennen, onder de mensen die dat nodig hebben. Ja, ja. En als we dat bereiken, dan hebben we een heel probleem. Ja, en dan ben je een tevreden listloeker. Ben ik een tevreden listloeker. Ja, en laatste vraag. Waarom zo'n twijfelende kiezers krijgt voor D66 kiezenmatten en net voor een oorpartij? Dat is hartstikke moeilijk. Want ik bedoel, dat is maar krijgt hoe je op denken. Ja. Wat wij willen is dat wij zorgen voor ons mensen. Wij moeten als partij staan voor de mensen. Ik bedoel, vorige week of zo, weer op de radio, dat wij kregen de valverzienburger 4,7 als cijfer. En dan denk ik, en waar kwam dat van? Omdat wij net dit genoeg bij die mensen staan. Ja, tijdens verkiezingen. Dan ben we overwegend wel. Maar we moeten echt daarnaast, maar we in die 4 uur hier, maar wij zo vol mogelijk in die mensen ontstaan en zo vol mogelijk die mensen helpen. En zorgen dat we zichtbaar binnen en bereikbaar. Ja. Een heel mooi streven. Maar ik jou heel hartelijk bedanken. De gemeenteraadsverkiezingen, ze binnen dan net, maar het komt in een rap tempo dichterbij. Een heel soort succes. Dank u wel. En dank u wel voor de komst naar de studio André Beeksma van D66.